Robin Vermeulen, dit is een heel speciale renner. Voor mij dan toch persoonlijk, want jouw naam vinden we nergens terug. Toch niet op de weg, hè? Ja, dat klopt. Het is eigenlijk mijn eerste jaar hier bij de ploeg. Daarvoor heb ik eigenlijk altijd kermiskoersjes gereden. Een toeristisch circuit, zo rond het 60 kilometer. Eigenlijk van daaruit gestart en via Zwift, via Michiel. Michiel Offermans. Ja, Michiel Offermans. Die heeft mij eigenlijk zo in de ploeg geloodst. Ik heb dan mijn stijfers doorgestuurd en de dingen waarvan ik wist dat belangrijk waren, doorgestuurd naar de ploeg. En ze waren wel geïnteresseerd. Dus ja, dan grijp ik die kans met beide armen. Ja. Van waar die interesse voor wegrennen in feite voor jou? Dat is eigenlijk gekomen uit het zwemmen. Ik heb vroeger altijd competitie gezwommen, tot mijn 18 jaar, Belgische kampioenschappen gezwommen. En eigenlijk ter afwisseling reed ik al regelmatig eens met de koersfiets. Nooit gedacht aan triathlon of iets dergelijks? Ja, ik heb ook nog een geschiedenis bij Atriac in een jeugd-Olympisch team. Dus vandaar, ja, ik heb wel al wat kilometers op de teller staan. Ik zie toch iemand voor mij, een afgetraind iemand, hè? Ja, redelijk afgetraind. Er mogen nog wat kilo's af voor het seizoen. Maar ik doe er wel veel voor. Ik werk hard. En dat is eigenlijk ook iets wat de club hier ambieert. Hard werken. En ja, dat is eigenlijk ook de reden waarvoor ik deze club gekozen heb. Je wordt dus bekeken als werkpaard binnen dit team dan, hè? Ik denk dat dat voor de moment wel een goede benaming is. Ja. Een werkpaard en ook de koersen op een goed resultaat proberen uit te rijden. Ik denk dat dat vooral belangrijk is. Niets moet, alles mag. En als ik iemand kan helpen, dan zal ik dat ook wel zeker doen. Hoe mogen we jou omschrijven als renner? Of moet je dat zelf nog een beetje uitzoeken misschien? Dat is heel moeilijk te zeggen. Ik heb al een aantal tijdritjes gereden en dat ging altijd wel goed. Maar eigenlijk specifiek een type, dat weet ik niet. Dat zal ik wel moeten ontdekken, hoe dat in de koersen zal afgaan. Is er al een bepaald programma bekend waar je gaat starten? Nee, ik heb geen idee waar ik zal starten. Ik heb ook zelf eigenlijk niet direct een idee waar ik zelf aan de start zou willen staan. Dus ik ga het nog bespreken met de club, wat dan zij denken dat een goede start is voor mij. En het programma verder uitstippelen. Want je komt ook niet van bij de deur, hè? Nee, ik ben van Sint-Niklaas misschien wel te horen aan het accent. Dus ja, ik probeer wel regelmatig over en weer te komen om hier de trainingen mee te doen, de groepstrainingen. Maar ik denk ja, dat ik overal wel een beetje uit de voet kan. Wanneer ben je tevreden van jouw seizoen? Ik ben tevreden van mijn seizoen als ik een koers op een deftig resultaat kan uitrijden. Ik denk, toch een resultaat? Ja, een resultaat als een... Goh, bij de eerste 50 over de meet komen, vind ik eigenlijk al een goed resultaat. Zoals ik al zei, ik kom uit een circuit waarin dat het heel veel op power was en heel veel kracht zetten eigenlijk. En ik hoop hier eigenlijk iets meer tactisch te kunnen rijden, meer eigenlijk het spel spelen dan gewoon de gas open draaien en koers rijden. Dus vandaar. Dus Michiel heeft er een speelkameraadje bij. Ik denk het wel, ja. Ik denk het wel. Ja. Oké, succes. Dank je wel.